We zitten hier met Nathalie Schoonbrood bij het bedrijf Enterprise Rent a Car. Wat is dit precies voor een actie? Nou, niet alleen het inzamelen van producten, houdbare producten voor de voedselbank, maar ook het ophalen bij de mensen thuis. Dat vinden wij heel belangrijk. Wij hebben natuurlijk hier de auto's ter beschikking. Dus hoe ideaal kan het zijn om bij de mensen thuis die misschien niet de tijd hebben of niet kunnen, die producten op te halen. Vorig jaar hebben we meegeholpen met Stichting De Knoevel op de kerstmarkt om kerstballen te verkopen. We zien hier mensen komen, die komen voor een auto voor wintersport. Dan toch een beetje ook meer te doen voor mensen die dat niet kunnen. Dus we vragen de mensen bij het ophalen van de auto of zij misschien een houdbaar product hebben, al is het een pak rijst, en dat meebrengen. Als u in één zin een motivatie voor andere mensen zou kunnen vertellen om ook mee te doen in dit project, wat zou dit dan voor een zin zijn? Het kost je niks. Het is gewoon, het moet uit je hart komen. En je moet het als team doen. En je kan het alleen doen als je één team bent. En wij zijn dat team. Wij hebben zoiets van, nou, al moeten we daarvoor een uur extra werken, dit is wat we willen doen. En dat doen we graag.